De politie heeft de vlechtauto gevonden die broekt is bij de Plofkreek op een Jouwer. De auto wordt gevonden bij Rehel. De politie heeft een ziekenactie opzetten. Het gebied om Rehel heen is uitzet. Dus onder andere een helikopter en een boot inzetten. De Plofkreek weer vannacht op een pinautomaat van de Geert Knolwaai op een Jouwer. Agenten hebben een paar sketten op het dierders. Zuivelfabriek Friesland Campina levert de komende 2 jaar 2 miljoen zuivelproducten aan de Nederlandse voedselbanken. Het gaat om producten die het oerbleum binnen, maar net oer datum. De zuivelproducten worden vanuit de fabrieken van Friesland Campina naar de landelijke distributiecentra van de voedselbanken gebracht, die het verder sturen naar de regionale banken. Het 4e Tomke-boekje in het beeld is vanmorgen presenteren. Op Jutterwatersplak de Uitwiek in Nij-Altena waren de band in het Fries en in het beeld voorlezen uit het boekje Ik ben Tomke. Er winnen zo'n 100.000 sprekers van het beeld. Nevens oerzetter Vrouwtje de Jong van Stichting Ons Beeld is het daarom belangrijk dat er boekjes in de streektaal verschijnen. Joen en vannacht kans op een ruin of tongerbui. Het ziet haast geen wien en het wordt een gratis alve. Morgen buiig waar, kans op tonger en een zwakke zuidwestenwind. Het wordt morgen 19 graden.